De bosbranden in Portugal eisten vorige week tientallen levens. Het was al geruime tijd extreem warm in Portugal. Ook in Nederland lopen de temperaturen op en dus neemt de brandweer maatregelen. Dit is Overijssel vandaag met verder. De provincie wil toch kijken of injectie van NAM afvalwater mogelijk is. Mag je het smeersel heksenkaas zomaar namaken? En naar Libanon ging je in 1980 echt niet voor vakantie. Dat allemaal zometeen eerst het nieuws van vandaag met Janneke. 300 miljoen liter water. Krimināldrama Slepkavība Skolijūrā. Rītvakar 15:09 LTV1. Jaunā politiskā kustība par ko un ar ko kopā? Par to runāsim rītdienas rīta panorāmā. Mūsu studijā būs viens no kustības līderiem, bijušais ekonomikas ministrs Daniels Pavļots. Tiekamies 6:30.